Op de Drie Sterren Camping nodigen we collega's en muzikale vrienden uit die met ons een dagje willen onthaasten. Hoe lang nog? Samen proberen we hun manieren uit om te ontspannen. Ik vind het wel lekker eigenlijk, kom maar. Maar we dagen ze ook uit om eens andere methodes uit te proberen en zoiets over zichzelf te leren. Ik geloof dat ik echt een paar flessen wijn nodig heb eerst, hoor. En natuurlijk is er ruimte voor muziek. Ik heb nooit iemand voor me gezongen. Want van muziek wordt iedereen gelukkig. Even weg van alle drukte. Hier vind je rust en gezelligheid. Elke dag visite, het is altijd weer genieten. Om samen op de camping te zijn. Samen op de camping. Om samen op de camping te zijn. Het is een heftige tijd voor iedereen in Nederland. Kom. Corona houdt ons in de greep. En daarnaast zijn stress en burn-outs niet meer weg te denken uit onze samenleving. Hoe gaan bekende collega's hiermee om? Dat leggen we vandaag aan ze voor op onze Drie Sterren Camping. Goedemorgen. Goedemorgen. Altijd gezellig, hè? Wat leuk dat jullie er zijn, jongens. Ja, dat vinden wij ook. Ja, dat weet je nog niet. We hebben mooi weer meegenomen. Ik was op zich van plan om deze zomer, als we toch coronatoestanden hadden en we konden niet op tour, dacht ik, nou, dan ga ik zelf ook bij ergens op een camping staan of zo. Dag Dion. Hey. Je loopt elke keer tegelijk door. Hoi. Jazeker, zo ben ik. Ja. Zal ik even wat aanpakken van je? Als het mooi weer is, dan kan ik kamperen heel leuk vinden. Ik heb wel eens een keer ook op zo'n glamping gestaan. Dat was toen in Montenegro. Maar dan had je uitzicht op het strand met olijfbomen. En wanneer begint het glamping? Want tot nu toe is het gewoon alleen maar... Ach jezus, Jamai is aan boord. Gaan we nu al beginnen? En ik was eigenlijk blij verrast. Want ik had echt verwacht van, nou, we zitten in van die kleine punttentjes. Ik zou in het midden gaan zitten voor jou, want er spat wat modder omhoog. Mondkapjes op, jongens. Ja. Ik ben echt benieuwd naar het optrekje hier. Hoe lang zit je hier al, Kees? Huh? Hoe lang zit je hier al? Te lang. Nu al helemaal klaar mee. Onze gasten hebben op een intakeformulier aangegeven hoe zij in het leven staan. En waar we ze een enorm plezier mee zouden doen. Naast een gezellig dagprogramma hebben we een mooie muzikale avond voor ze samengesteld, zodat we ze hopelijk aan het eind van de dag als herboren naar huis kunnen laten gaan. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Welkom op de camping. Wil jullie koffie? Ja, lekker. Zeker. Vind ik leuk om te zien dat jij toch tegen beter weten in witte sneakers aan hebt getrokken, net als ik. Wat wil je? Doe maar een... dan doe maar eens even een goede cappuccino. Laat me eens even zien wat je... Wel goed, wil je een, hè? Een sterke of een... Sterk. Sterk, oké. Okay. En ik wil wel gewoon stevig schuim. Stevig schuim, dat vraag je aan de juiste. Kijk, ze shinen dan. Ik zag vier schitterende alpaca's. Ik ben... oprecht grote fan van die beesten. Maar ze zijn nu wel een beetje bang voor ons. Ja. Ik merk het, ik zie het aan de oren. Ja, maar dat is ook omdat jij hun houding niet spiegelt. Je moet hun houding spiegelen. Ja, met z'n allen zo. Je moet die nek een beetje omhoog. Je moet even die nek uit. Welkom in de keuken. Ik dacht, ik begin bij het belangrijkste onderdeel van de camping, want eten is belangrijk. Vind ik ook. En ik, in jouw geval wilde ik sowieso hier gaan beginnen. Zoals mijn carrière. Jij? Precies. Een beetje... Ik kan het alleen nog maar daar naartoe gaan. Wat verwacht jij van vandaag? Ik vind het altijd leuk om nieuwe mensen te ontmoeten. Want ik heb Lucas, Steve en Dionne nog nooit echt ontmoet. Dus ik ben benieuwd wat voor energie en ervaringen zij hebben. En wellicht kan ik daar iets van oppikken. Of, Wij kennen elkaar niet heel goed. Nee, maar goed. Maar aardig. Goed genoeg. En we waren... alsnog heel erg verrast door jouw intakeformulier die je hebt ingevuld. Ja, maar ik moet zeggen dat ik vond dat ook best wel... Ik vond het echt heel moeilijk. Nou ja, ik vond jouw levensdoel... dacht ik, ja, ik snap het wel. Ja. Weet je nog überhaupt wat je hebt ingevuld? Nee, geen idee, want ik was... Kom even een stukje naar die tafel. Levensdoel, ja. Je mogen dus de hele dag mee chillen. Wij gaan straks een wandeling maken met ze, want dat vinden ze leuk. Heerlijk. Ja, top. Ook helemaal blij. Ja, dat is het. Oh, kijk nou. Allemaal, we hebben alles, alle drie. Jeetje, wat een service. Je hebt natuurlijk jarenlang het journaal gepresenteerd. Ja. Ben je nog steeds zo'n nieuwsjunk? Ja. Dat is gewoon de start van de dag is altijd koffie met nieuws. Ja? Altijd, ja.
Sterk zei je, hè? Oh, dit gaat wel verkeerd. Hé, hey, en nu ben je al een tijdje bij de Avrotros aan de gang. Ja. Bevalt het? Ja, steeds meer. Ja? Maar ja, ik was natuurlijk heel erg de NOS gewend, 12 jaar lang. En wat je natuurlijk bij het journaal hebt, dan word je toch in een soort van keurslijf gestoken. En dat was ook precies de reden dat ik op een gegeven moment dacht van, ik vind het nieuws, vind ik geweldig. Maar op een gegeven moment wil je ook gewoon wel even uit die journaalstudio. Ooit in de horeca gewerkt? Ja, heel lang. Oh. Dus ze worden ook heel gek als ze dit nu straks terugzien. Oh my god. Je mag de laptop openen en dan mag je op de play-button drukken, niet op de spatieblok. Voordat de gasten hier daadwerkelijk op de camping komen, vragen wij ze een intakeformulier in te vullen. En hij wilde weten, hoe is het toch met Annie de Roy? Hallo, Jamal. Ik dacht dat ik was gebeld door Simon. Mensen noemen me echt zo. Ik wilde zeggen voor Kamal. Ja? Dat dacht ik, van de Elephant Song. Maar jij bent Jamal van Idols. Ik had inderdaad ingevuld. Ik wil zo graag weten hoe het met Annie de Roy is. Want die zag ik vroeger altijd zoveel op tv. En nu zien we Annie niet meer. De vleesboom is weggehaald. Dus alles is omgehakt. Alle polypen die ze konden vinden, hebben ze ook uit mijn neus gehaald. En uit mijn schaamstreek. Voor de rest is Bob eigenlijk op het moment dat we de lockdown hadden, is hij weggegaan. Ik krijg ook altijd wat tips van vriendinnen die ook alleen zijn. Die zeggen dan, ja, zolang je vingers hebt, ben je niet alleen. Dus dat vind ik fijn. Ik hoop dat jij een beetje gelukkig bent. En Simon, als je dit hoort. Ja. Ik draai al jouw nummers. Ja, niks zit er ook wel bij. Maar ik luister dan echt naar jou. Nou, ik hoop dat het voldoende is. Dag Jamal. Wat geweldig. Wat is jouw fascinatie voor Annie de Roy? Ja, jeetje. Ik vind alles wat Paul de Leeuw überhaupt heeft gedaan gewoon magisch. Annie de Roy, maar ook Bob de Roy en alles wat hij heeft gedaan in Schreeuw de Leeuw, dat is wel iets dat ik denk van, nou, had ik dat maar bedacht, bijna. En ik vind het ook jammer dat dat niet meer gemaakt wordt. Nee, eigenlijk. Het is wel een beetje weg, hè? Daarna is het natuurlijk ook Mooi Weer de Leeuw heeft hij gedaan, wat weer een heel groot succes was. Maar echt dat Schreeuw van de Leeuw, dat is wel een voorbeeld van hoe ik een programma zou willen maken. Het gaat bijna goed, hè? Jij bent echt... Ik ben echt vreselijk hierin. Hoe lang had jij in horeca gewerkt? 12 jaar. Ja, cappuccino. Het was gewoon echt slootwater. Nee, het was gewoon niet oké. 12 jaar horeca, zei hij, hè? Dit is echt alleen maar melk, hè? Nick! Ik kan dit. Ik stop er ook mee. Nick, je moet erbij. Er zit zelfs nog een mier in. Hoort allemaal bij de charme van de camping natuurlijk. Maar... Ik doe erg mijn best. Ja, kom hier. Okay. Ik ben al geknuffeld. Sorry hoor. Ja, het is vreselijk. Maar maak jij even een lekkere cappuccino. Een lekkere sterk, hè? Ja, sterk. Maar we hebben wel een leuk inhoudelijk gesprek. Ja, absoluut. Dat gaat de uitzending absoluut halen. Ja. Maar voor de beauties maak ik even een lekkere cappuccino. Dankjewel. Dan klik je hem erin. Belangrijk is dat je hem recht houdt. Zodat je de dubbele hoeveelheid hebt. Dat je die bellen draait. Kijk, dit is cappuccino. Nou jongen, laat hem je smaken. Dankjewel. Cheers, proost. Dankjewel, Nick. Nick, erg goed gedaan. Dankjewel, Kees. Ik ben weer super gehaald kopje. Wat kan die koffie maken, die Nick? Oh, rozamen, cappuccino's, alles geeft hij maar. Het is toch niet te filmen met deze man? Hij is wel echt goed. Ja, goed is hij. Hij is top. Hij is fantastisch. Ja. Nick! Hey. Meer. Hallo allemaal. Dit kringgesprek hebben wij in het leven geroepen om jullie een beetje duidelijkheid te geven over de dag. Wat ik bij het kringgesprek voelde, het nam me een tijdje terug naar de basisschool. Ik vond het wel heel leuk om daar te horen bijvoorbeeld over Lucas en Steve. Dat zij zo serieus ook met hun opleiding nog bezig zijn geweest naar zijn DJ-werk. Ben je nog bezig? Ja. Nog steeds. Welke studie? Conservatorium.
elektronische muziek. Grappig, ik moet nog een jaartje. Dan ben je er eigenlijk allemaal, wil je toch gewoon nog... Ja, afmaken. Ik weet het niet. Ik heb ook niet echt iets afgemaakt. Dus ik heb wel mijn propedeuse uiteraard, maar ik wil het wel echt heel graag afmaken. Dus ik vind het gewoon zonde als ik het niet doe. Lucas, jij bent master in science. Klopt. Ik heb mijn master in economie en mijn bachelor in psychologie. Dus ik heb eerst psychologie gestudeerd en daarna heb ik mijn master op de economiefaculteit gedaan. Ik heb ook master of science afgerond, ja. Ja. Maar niet... ook een DJ toen in die tijd. Dat hem weer net niet. 7 uur 's ochtends zat ik vaak al in de studio tot 10. En dan om 10 uur naar de bibliotheek om te studeren. Ik heb genoeg gefeest, dat ook zeker. Maar ik maakte wel iedere dag die uren in de bibliotheek, maar ook in de studio. Ja, master mag hij zichzelf noemen. Dat is wel vet. Jomai, we hebben een kleine verrassing voor jou. Ik ben een master, denk ik, ja. Een opeten van dingen. Ja. En ze moeten allemaal op vandaag. Oh, wat geweldig. Ja, dit zijn mijn lievelings. Roze koeken. Als ik er hier eentje van opeet, dan kom ik een kilo aan in mijn gezicht. Nou, neem er lekker een. Want we willen... Ja, ja, doe je ding. Ik doe straks mee. Je geeft hem ook niet door. Ja, houd hem echt voor jezelf. Nee, het is zijn bordje. Iedereen mag. Ik zit al te wachten. Waar blijft hij? Maar... Dionne. Ja? Toen jij de andere gasten te horen kreeg dat die hier ook zouden zijn... Ja. En je hoorde van Lucas en Steve, schrok je toen? Want... Schrok ik toen. Nou ja, in de zin van, jij houdt niet van dat gebonk. Nee, ja, dat klopt. Het is een dag van die ook boordevol muziek zit. Het enige wat niet op het schema staat, hebben we nog niet ingelast, is ABBA. Dan ga ik weg. Kees, wij nemen de roze koeken mee en gaan we lekker luisteren in de vertiertent. Moet jij eens opletten. Jij hebt iets leuks bedacht voor ons, toch? Ik heb zeker iets leuks bedacht. Dat vind ik vooral zelf heel leuk. Het is natuurlijk een retraite, hè, toch? Een beetje camping. Mm-hmm. En wat mij heel erg heeft geholpen de afgelopen jaren... om een beetje af en toe rustig te worden, is gewoon te zingen. En achter de piano te zitten. En Babette, die heeft een boek geschreven, Iedereen kan zingen. Dus ik dacht, we gaan even een beetje zingen. Heerlijk. Dion. Alarmbellen, paniek. Nee! Rennen, weg, gewoon nu, meteen. Nee, ik volg jullie, weet je. Jullie zitten lekker in en dan, Het is eigenlijk een soort van verkapte schreeuwtherapie. Dion, heb je helemaal niks met zingen? Nou, onder de douche, wat ik Jamai vertelde, dat wilde ik ook graag zo houden, maar... ik ga even staan. Ik ben Babette. Hallo, hallo. En wat ik eigenlijk aan jullie mee wil geven, en nou, jullie beginnen er zelf al over, is dat ik oprecht... vindt dat iedereen een stem heeft en die kan gebruiken. En dat je daar het uiterste uit kan halen en daar iets muzikaals mee neer kan zetten. Maar is het nodig om Beyoncé te zijn om te mogen zingen? Ik denk als je heel dicht bij je eigen geluid blijft en niet van jezelf verwacht... Oké, Dionne, ik moet nu klinken als Adele. Nou ja, die verwachting heb ik ook niet helemaal. Dat is best wel een drempel voor mensen om jezelf zo open te stellen. Maar het hoeft helemaal niet supergoed. Want je kan er echt erg veel plezier aan beleven. En het is, ook, ze zegt zelf ook, bevrijdend om dat te doen. Ik geloof dat ik echt een paar flessen wijn nodig heb eerst, hoor. Dat maar is, dat is grappig, want je staat wel te presenteren. Ja. Dat is je gebruik van je stem. Ik denk dat het heel belangrijk is om jezelf bewust te zijn... wat er in je lichaam gebeurt op het moment dat je heel veel praat... of heel veel zingt of heel veel acteert. Dus ga maar even staan. Oh, ga ik nu wel weer zitten. All right. Ja, maar Kees, wat jij nu doet, jij probeert nu al te gaan zingen. Ja, dat wordt een hele toestand, wordt het. Doe eens dit. Hey! Hey! Ja? Als jij iemand roept, gewoon, dus je komt iemand tegen. Oeh! Als je gaat kijken naar shows bijvoorbeeld die gepresenteerd worden, is dat mensen heel vaak heel hoog in hun adem zitten. En dat is het eerste waar jullie nu mee bezig moeten zijn. Ben ik nu ontspannen? Of heb ik nou de hele tijd mijn buikspieren aangespannen? Eigenlijk alles behalve ontspannen. Simon, kan jij een stukje voor me zingen? Iets randoms? Dat is lastig, hè? I found love for me. Darling, just dive right in. And follow my lead. En pak jij eens even een ander stukje, Jamai? Van wat? Iets. Zing het maar. When I was young. Maar volgens mij, wat je nu zingt, gaan we doen. Want ik heb begrepen dat Dionne dat echt een waanzinnig nummer vindt. Ja, ik sta meteen aan. Het is gewoon mijn...
Guilty pleasure. Wij hebben dit nummer een keer opgezocht trouwens, omdat we die melodie zo waanzinnig vonden. En wij dachten, dit is ABBA of zo. Ja. Omdat dat ook gewoon zo'n bijzondere vibe heeft. En toen kwamen we erachter, dit is Anita Meijer. Hé? Dionne, zullen wij dat samen even doen, dit stukje? En dan mogen de mannen komen daarna erin. We gaan het samen zingen. Nou... Jawel, je doet met me mee. Let op. Kom op, Dionne, je kan het. Nee, het gaat echt heel hoog. Dat ga ik nooit hebben. Nee, is niet hoog. Jouw spreekstem zit al hoger dan die van mij. Dan sta je daar in een kringetje met een paar mensen... van wie je dan ook nog eens weet dat zij wel goed kunnen zingen. En dan zie je ook nog eens camera's op je gericht. En dan vragen ze ook nog of jij dan even wil beginnen. Ja, joehoe. Zegt. When I was young, felt the need of learning, yeah. Love I was told, kept a wheel on turning. Ik vond het wel verrassend bij Dionne. Ik dacht van holy shit, ze doet dat gewoon even. Want het is echt geen makkelijke song. Peace of mind inside. Stop eens, Damaise. Peace of mind inside. Zing eens met me mee. Peace of mind inside. Yeah, girl. Maar je kan gewoon zingen. Dat heeft ze echt goed gedaan. Nog een keer vanaf het begin. When I was young. Maar die kreeg echt even het moment, met alle ogen op haar gericht en de camera's op haar gericht. En ze twijfelde er volgens mij zelf aan van de, maar dit was toch hartstikke vals. Feel the urge of knowing and wondering why. Ik moet het eerst even terug horen. Ja. Come on, people, better use our sense. Our time is running. Ik vond Babette ook wel gewoon een stoer wijf. En ook wat ze vertelde van het is vaak de angst en dan moet je overheen stappen. En dat is natuurlijk met alles in het leven. En heeft ze gewoon een punt. Samen! Uiteindelijk vond ik het wel leuk. Wat zijn ze leuk, joh. Geweldig, hè? Ja, zijn leuk. Wat gaan we daarmee doen? Hoe de anderen reageren. Ja. Ik had niet het idee dat iedereen het helemaal begreep. Hij heeft hele gekke tanden, deze. Kom eens. Kunnen ze ook trappen of iets? Of is ze nog... Ja, ze spugen. Nou, dat gelukkig heb ik mijn regenjas. En het leuke van die beesten is, het zijn dus knuffelbeesten, althans zo staan ze bekend. Maar die beesten houden helemaal niet om geknuffeld te worden. Het zijn vluchtdieren. Zodra je aankomt bij dat hekje, dan rennen die beesten van je weg. Heb je hem al aangesnoerd, Jamai? Nee, want hij wil niet. Jawel. Kom maar. Kom dan. Kom. Kom. Willem. Ze slaan op hol. Kom maar, Willem. Nou, Jamai, we zien je later. Gaan jullie maar vast. Ik ga nog even hier. Willem. Willem, kom eens. Ja, je doet het verkeerd. Ik heb nog nooit zo'n hoge bloeddruk gehad, denk ik. Het was alles behalve relaxed. Jee! Nou, kom. Let's go. Daar gaat ie. Kom maar. Gaan we even een stukje lopen. Kees, jij lijkt het lastigste. Nee, ik heb een hele leuke, toch? Wat zijn we uit, hè, Jamai? Ja, ik vind het wel weer... Dit was jouw wens, toch? Ja. Steve, volgens mij las ik... Ja? Dat je... Zij willen knuffelen met alpaca's. Maar heb je daar ervaring mee? Of is het gewoon een bucketlist ding? We hebben een keer in een videoclip hebben we alpaca's gebruikt. Toen heb ik wel even met ze geknuffeld. Maar zo'n wandeling heb ik nog nooit gedaan. Neem je tijd, hè? Ik ging eindelijk weer een keer na 4 maanden kickboksen. Daar was ik ook wel aan toe. Erg lekker om weer even te doen. En wel grappig om dan te horen dat Dionne daar ook erg veel van houdt. Ik vind het gewoon heerlijk om 1 keer per week even tegen zo'n boksbal aan te slaan. Even gewoon je woede kwijt, je energie kwijt. Maar jij hebt de afgelopen tijd ook veel gewandeld, toch? Ik heb heel veel gewandeld. En dat had allemaal te maken ook met je recovery? Ik had een niertransplantatie gehad. Mm-hmm. En toen gaven ze mij ongeveer 3 maanden de tijd om weer een soort van de oude te worden. En ik kwam erachter door gewoon te lopen. Eerst door de stad en daarna ging ik buiten de stad. Ja, ik werd daar heel erg rustig van. Yeah.
En ben je nog steeds herstellende of ben je al nee, helemaal de oude? Nee, ik ben niet meer herstellende. Nee, kijk, helemaal de oude zou ik natuurlijk nooit worden. Want dat is nou eenmaal gebeurd in je leven en dat neem je mee. Ja. Hoe merk je verschil? Fysiek niet zo heel veel. Behalve dat ik wel altijd een slootje medicatie moet nemen elke dag. Maar goed, dat is allemaal... Peanuts, weet je? Dat is niets vergeleken bij hoe het eerst was met dialyse. Dat is verschrikkelijk. Ik zie het ook, hoe gek het ook klinkt als, toch een beetje als een positieve ervaring. En we laten ons vaak heel erg leiden, zeker in dit vak, door succes of door hits of door alles wat erbij komt kijken. En als je echt goed ziek bent geweest, dan is dat echt anders. Dan denk je toch alleen maar van, nou goed, alles is een cadeau. Net zoals deze wandeling. Nou, je ziet er in ieder geval erg goed uit. Nou, dankjewel. Ja. We hebben dezelfde kleur haar, zie je dan? Ja, en je mengt goed ook tussen de alpaca. Ja, is het nou alpaca of alpaca? We komen er niet uit. Ik denk dat het alpaca is. Ja. Ik denk dat we alles moeten goed rekenen. Je hebt ook nog de variant alpaca. Zo, daar kan ook, zeg je wat. Alpaca gekeurd. Hé, Willem? Sneller. Heel mooi. Kom je ook uit een sportief gezin? Was dat bij jullie altijd belangrijk? Ik heb altijd gevolleybald. Mijn zus en ik. Ja. Okay. Mijn oom was coach. Oh, het was wel een familieding. Ja. Maar jouw zus woont nu in het buitenland, toch? Ja. Ver? Ik kan er nu niet zien. Nou ja, Barcelona. Alleen dat is natuurlijk met corona nu niet heel best. Nee. Ja. En nu is het dan FaceTime, Skype, dat heel is veel. Het contact. Ze heeft nu een kleine. Dus ja. Die... Tante Dionne. Tante Dionne. Ben jij nu? Iedere ochtend zitten we even met videobellen. En inmiddels, ze is nu iets meer dan een half jaar, snapt ze de knopjes al. Dus dan zal ik aan het swipen over het scherm. Jeetje. Ja. Maar dan is het wel een half jaar. Dan is het wel altijd een beetje lastig geweest. Want toen ja. Begon een beetje dat COVID. Ja, ze werd geboren en na 2 maanden... kwam corona al. Dus ja. Ik heb het nog net van tevoren gezien en toen heel lang niet. En je ouders wonen bij jou ergens in de buurt, ja. Volgens mij, toch? Brabant. In Brabant. Ja. Hoe vaak zie je die? Nu veel. Heel veel. Net voor corona is mijn moeder ziek geworden. Dus ik heb ervoor gekozen om voor haar te zorgen de afgelopen maanden. Dus voor mij was het gewoon Amsterdam en Boksmeer. Dat waren eigenlijk mijn 2 plaatsen en werken en... Ja. Verzorgen. En mijn zus kon natuurlijk niet komen. Ja. Dus dat is gek. Dat is heel raar, want je hebt natuurlijk al corona, wat voor niemand fijn is. Mm-hmm. En dan heb je ook nog iemand die voor wie je heel veel houdt, die ja, gewoon ziek is. Ja. En die wil je het liefst natuurlijk knuffelen en dat kan allemaal niet. Nee. Kom maar. Het zijn kuddebeesten, hè? Dus zijn kuddebeesten. Als je wel lekker bij elkaar bent. Ja, lekker dicht bij elkaar. Ik vind dit een mooi plekje. Gaan we hier picknicken? Ik hoop dat we droog gaan. Ik hoop het ook. Ik heb het idee dat een van de lievelingsnummers van Jamai dat de Eagles is. In die toonsoort graag. Dus E volgens mij. Ja, één. Hoor je dat? Dat is het. Highway, cool in my head. Nou, ik moet zeggen, ze zouden dan misschien niet heel erg van knuffelen. Ook niet van wandelen door het bos, maar wel van muziek. On a dark desert highway, cool wind in my head. One smell of glitter, rising up through the air. Up ahead in the distance. Saw a shimmery light. My head grew heavy and my sight grew dim. I had to stop for the night. There she stood in the doorway. I heard a mission bell. And I was thinking to myself, this could be heaven or this could be hell. Volgens mij was die in key mee aan het blaten. Dus ja, echt gewoon de goede toonsoort en exact op de backbeat. Some dance to remember, some dance to forget. So I call up the captain, please bring me my wine. He said we haven't had that spirit here since 1969. Still those voices are calling from far away.
wake you up in the middle of the night just to hear you say, yeah, come to the Hotel California. Such a lovely place. Such a lovely place. Such a lovely face. Plenty of room at the Hotel California. Any time of year, you can find it there. Ja, precies. Dat, ja, ik heb nog nooit zo'n goede ad-libs gehoord. Ja, dat ga ik niet meer, dat ga ik niet snel vergeten. Dit. En ik dacht, ik moet gewoon doorzingen, maar het kon eigenlijk gewoon niet. Heb jij alle twee je ouders nog? Ja, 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 en we zijn ook heel hecht. En we wonen natuurlijk, dat is het voordeel van dat iedereen in het dorp blijft plakken. Je woont heel... Ja, je woont, het is iets met Volendam, hè? Ja, met de hele familie wonen we heel dicht bij elkaar in de buurt. Dat is heel fijn is ook. Ja. Mijn broers wonen op 100 meter afstand. Mijn ouders op 1,5 kilometer. Oh, heerlijk. Dat heb ik echt afgelopen half jaar zo gemist. Ja. Gewoon even de deur uitlopen en... dat je gewoon even koffie zou kunnen drinken of gewoon even in de ochtend even naar binnen lopen om te vragen hoe het gaat. Ja. Ik zelf betrap me er ook wel op dat ik het af en toe als vanzelfsprekend ervaar. Dat ze er allebei nog zijn en dat het goed gaat. En, Mensen zeggen altijd van, ja, ik wens je goede gezondheid toe. Dat je had... ja. Het is echt zo. Ja. Daar kom je dan wel weer even achter. Dat je denkt, potdorie. Hoe fijn is het als het gewoon allemaal goed gaat. En, Ben je niet een beetje aan rust toe? Je hebt het druk gehad. Ja. Wil je wel boksen eigenlijk? Ja, juist wel. Okay. Nee, dit heb ik juist nodig. Okay. Dit heb ik de laatste tijd zo nodig gehad. Nou, verzin jij een leuke combo? Ja, maar daar ben ik. Ik hoor altijd van wat ik moet doen. Dus ik zeg gewoon naar links, rechts. Wij hebben jullie natuurlijk uitgenodigd om ook een beetje te ontspannen en zo. Ja. Want met name ook in jullie scene zie je best wel vaak dat mensen overspannen raken. En gestrest en burn-out en dat soort dingen. Klopt. Hebben jullie daar ook al mee te maken gehad? Nee, heb ik niet mee te maken gehad. Maar wel, je begrijpt het wel. Ja. Als je iets doet wat je ontzettend leuk vindt, dan ga je niet vanzelf... rust in plannen. Dat doe je wel een klein beetje, maar daardoor ben je wel geneigd om jezelf voorbij te lopen. En dat is wel iets waar wij heel veel rekening mee houden. Juist ook omdat je het bij anderen hebt zien misgaan. Ja. En volgens mij is het ook een voordeel dat jullie met z'n tweeën zijn. Ja, dat is zeker 100%. Ja, wij letten op zich wel goed op elkaar. En kunnen ook aan elkaar heel duidelijk aangeven van dit is genoeg. En we moeten gewoon even pauze nemen. En het lijkt mij zo fijn, want je hebt natuurlijk een heel bijzonder leven. Een apart leven. Zeker. Dat je iemand hebt in je directe omgeving die exact snapt wat je meemaakt. Ja, dus, ja klopt. En kijk, iedereen die solo-artiest is, die heeft natuurlijk wel of een tourmanager mee of een manager of wat dan ook. Maar volgens mij is het wel echt iets anders als je het samen doet en je... snap elkaar echt precies. Je kan lezen en schrijven met elkaar. Je schrijft allebei muziek. Je draait samen. Dan maak je het nog meer samen succes mee. Succes met z'n tweeën. Lucas en Steve zijn twee hele nuchtere jongens en die kunnen dit wel aan. Qua type mens vind ik die gasten verstandig genoeg. Althans, zo komen ze over dat ze zo'n burn-out aan de voorkant al wel beren. Ga jij even beginnen? Ik heb dit nog nooit gedaan. Dan mag jij beginnen. Maar ik voel me ontzettend... Ik hou gepaste afstand als jij dit nog nooit gedaan hebt. Ja, precies. Zeg maar, ik wil je even wat leuks laten zien. Kijk, de vertiertent. Ik zag al vanochtend al dat bordje vertiertent staan. Ik dacht, wat gebeurt er eigenlijk in die tent? Welkom in de vertiertent. Ik zag een soort van een heel groot tweepersoonsbed. Toch iets erotisch, gek genoeg. Want ik wil even een... momentje. Zo beginnen ook hele van die softporno's beginnen ook altijd zo met een Nee, dit is... Oh. Nee, ik las op jouw intakeformulier dat jij ook vaak naar die appjes luistert. Van Calm? Ja. Ja. En gebruik je dat dan om in slaap te vallen of soms gewoon wel. Door de dag heen? Af en toe dan als ik gewerkt heb of ik heb dan gewoon een hele drukke dag gehad en dan zit ik vol met prikkels. En dan vind ik het best wel lastig om in slaap te komen. En dan doe ik die Calm-app aan, met mijn oortjes in. En dan val ik gewoon toch wel rustig in slaap. En waar kan je nou echt gestrest door raken? Wanneer heb je... als iets niet goed voorbereid is bijvoorbeeld. Qua werk. Mm-hmm.
Dan kan ik nog gewoon gestrest zijn. Of ik word ook heel snel gestrest van andere mensen om me heen die gestrest zijn. Dan word ik ook helemaal gek van. Maar goed, aangezien deze dag toch ook een beetje in het teken staat om jou een ontspannen dag te geven. Ja, ja. Heb ik ook nog iets anders wat ik graag wil dat je eventjes uitprobeert. Oh. Ja, dus ga maar even in een ontspannen houding. Een kussentje erachter. Nou jongens, dit is best prima eigenlijk. Ja, en dan mag je die even opzetten. Ja. Rechts is rechts, links is links. Dat staat erin. Ja. Kan die? Ik hoor niks. Jamai, ben je klaar voor een ontspannen moment? Ga rustig liggen en laat mij je helpen de komende minuten ontspannen door te brengen. Dat was Kees Tol. Heel ontspannen was dat. Heel goed, Jamai. Heel goed. Ik ga je nu helpen het tijdsbesef te verwijderen. Verwijder het tijdsbesef. Stap eruit. Nice, nice, nice. Ik heb nu de smaak te pakken. Ik vind het wel lekker eigenlijk. Kom maar. Het is aan ons nu even om wat ingrediënten te verzamelen voor het eten straks. Ja. Ik denk als we wat paprika pepers gewoon willekeurig meenemen en dan doen we dat er gewoon op. Ben jij zelf ook van de pizza's? Ik ben enorm van de pizza. Maar meestal hoeft er alleen geen houtvoet te hakken. Maar meestal bel je dan waarschijnlijk. Ja, precies. Ja. Jij pakt de tuin? Ja, ik heb de tuin. Wat is de realiteit hier? Nu. Wat is het probleem hier? Nu. Voel je aanwezigheid. Het is niet jong. Oud. Het is niet slecht. Goed. Ik word er helemaal aan relaxed van. Maar eens een keer. Dan ben je... Jezus. Is het niet groot? Nou, is het niet gezellig? Is het niet lekker rustgevend? Ik moet naar mezelf kijken, dan vind ik al akelig hoor, de hele tijd. Mijn hart openen. Maar dit heb jij heel goed gedaan. Ben je gearriveerd in die stilte, Jamai? Ik ben gearriveerd. Dat ben je nu. Nog 10 minuten. Nee. Hoe lang nog? Nou, 10 minuten? Holy shit. Zeg nu met mij mooie, eerzame, deugdzame woorden. Schoonheid, vriendschap, liefde, Kees Tol. Woorden die deugdzaam zijn. Je zegt je eigen naam. Kees Tol. Abba. Abba. I don't wanna talk about things we've gone through. Dit is geweldig. Ja, toch? Ja, maar hij sloot af met The Winner Takes It All van ABBA. En daar werd ik dan oprecht wel weer blij van. Oh, heerlijk. Ja, hier word ik helemaal rustig van. Kan ik nog iets voor je doen? The Winner Takes It All. Op een gegeven moment zaten we met z'n tweeën. Ik met mijn koptelefoon op. The Winner Takes It All te zingen. En toen dacht ik van, dit is best triest. Ik vind het gek, al die vooroordelen. Ik vind het gek, al die stereotypen. Dus wij lazen al jouw formulieren, namen we door. Ontboezemingen. Eigenaardigheden. En jouw muziekvoorkeur. Hey, dit is allerlei lekkers. Hier tomatensap. Of noem je dat? Saus. Saus. Bon Jovi was gewoon altijd mijn held. Mijn ouders waren er fan van. En ik ben daar eigenlijk een beetje zo mee opgegroeid. Dus mijn allereerste concert was Bon Jovi. Maar je had posters aan de muur ook van hem. Was je verliefd op John Bon Jovi? Ik denk stiekem wel een beetje, ja. Ja. Hey, maar hij ziet er wel lekker uit. Kaas eroverheen, want anders is het niet lekker. Merci. Hoe lang moet het erin? Ach, kijk nou, alles rommelt. Godverdomme. Ja, weer terug. Kijk,
Kauw. Kees. Ja, terug weer. Sitting here wasted and wounded at this old piano. Trying hard to capture the moment. This morning I don't know. Cause a bottle of vodka still lies in my head. Some blonde gave me nightmares. I think that she's still in my bed. As I dream about movies they won't make of me when I'm dead. Ik heb nooit iemand voor me gezongen. Oh, mooi. Ik vind het echt fantastisch. En nu? Hebben we niet, dat ding hebben we toch nodig? Kijk, dan moet dat eruit. Je moet dat eruit. Gaat het hier nou wel goed? Nou ja, we zitten in de stress. Oh, kut. Ik was een beetje sceptisch van tevoren. Gezien het hele maakproces. Oh. Oeh. Ik vind het het allerleukste als iets niet lukt, wat Kees dan probeert goed te doen. En dat vind je het lekker. Nou, dan is het goed. Ah, nou, ik doe echt serieus mijn best hier al, hè. Maar ik kon dit niet vies praten. Nee. Het was... Ja, dat is die met mozzarella lekker en heel veel kaas. Oh. Alsjeblieft. Ik geloof nog steeds niet dat ze die echt zelf gemaakt hebben. Nee, ik ook niet. Zo. 10 out of 10. Toch? Ja. Ja, Lucas en Steve, nieuwste single is dit wat we nu gaan spelen, toch? Ja, zeker weten. Dit is Letters. We willen al heel erg lang dat we nummers die we zelf geschreven hebben, dat we daar in onze sets, dat we daar ook zelf gaan meespelen. Want ja, dat willen we heel graag laten zien. Dat was echt grote wel wens. Een grote wens. Ja. En iets wat echt al heel erg lang op de planning stond. Dus ja. Super cool. Met you by the ocean near the stand, we got our alcohol. Two shots and a beer was just enough to get us drunk. Walking down the shore, falling asleep to endless evening talk. Young and wild and reckless, we were trying to change the world. But do memories ever die? Do our memories ever die? I wrote you letters to remember. Summer days are lonely nights, the time I used to call you by. Now every cold December, I think about the way you dress. I wish I took a photograph, but now I know these memories never die. And now I know our memories never die. Dancing to the radio, listening to our favorite song, singing along all the lyrics to all summer long. No responsibilities, just running wild on empty streets. And if you ask me, then I'll say it's the best it ever was. But do memories ever die? Do our memories ever die? I wrote you letters to remember. Time I used to call you mine. Now every cold December, I think about the way you dress. I wish I took a photograph, but now I know these memories never die. Yeah, now I know our memories never die. Goed idee was dit, hè? Ah, het is het beste idee. Nou, ik heb mijn succes. Oh!
Jamai die wilde heel graag Landslide zingen van Fleetwood Mac. Het liedje gaat over grote veranderingen in je leven. Er zitten heel wat vragen in die ik denk iedereen hier ook aanwezig ooit wel eens een keer die zichzelf gaat stellen. Van ja, waar ben ik nou? Is dit het dan? Of waar gaan we heen? Ben ik heel blij? Ben ik niet blij? Maar dat verandering juist heel erg goed is en dat is de enige manier om vooruit te komen. Dus dit liedje was echt een soort van mantra. Ja, dat liedje heeft toch een hele bijzondere betekenis voor mij en dat kwam helemaal samen hier vanavond. I took my love, took it down. Climbed a mountain and I turned around. And I saw my reflection on the snow-covered hills till a landslide brought me down. Moon mirror in the sky, what is love? Can the child within my heart rise above? Can I sail through the changing ocean tides? Can I handle the seasons of my life? Well, I've been afraid of changing, 'cause I built my life around you. But I made you bolder, even children get older, and I'm getting older too. I'm getting older too. I took my love, I took it down. I climbed a mountain, I turned around, and I saw my reflection on the snow-covered hills till the landslide brought me down. Well, I've been afraid of changing, 'cause I built my life around you. But I made you bolder, even children get older, and I'm getting older. When I've been afraid of changing, 'cause I built my life around you. But I made you bolder, even children get older, and I'm getting older too. Lieve vrienden, ja, wij vonden dat de dag echt voorbij is gevlogen. En dat betekent natuurlijk dat je het leuk hebt gehad. Nou, wij hebben ons even afgezonderd, een paar minuten. Vandaar hebben jullie het niet gemerkt om jullie te bedanken ook. Nou. Lieve Jamai Lohman, wat heb jij ons verwend? Na vandaag sta jij niet enkel als zanger bekend. Roze koekliefhebber en Abba vind je mooi. Maar bovenal ben jij bezeten van Annie de Rooij. Bedankt, Jamai, bedankt. Lieve Nick en Simon en Kees, bedankt dat ik wederom te gast bij jullie mag zijn. Het is altijd fijn. Ik waardeer jullie enorme vriendschap en jullie warmte. En ja, ik ben blij dat er zulke collega's zijn in dit vak. Kijk eens naar dat duo, genaamd Lucas en Steve. Groter dan Nick en Simon, maar dat nemen we voor lief. De een houdt van konijnen, de ander van alpaca's. Nu maar hopen dat dat niet jullie imago schaadt. Ik wou dat wij hier nu ter plekke even ook een bedankt liedje voor jullie zouden kunnen verzinnen. Maar dat houden jullie van ons te goed. We zouden het zo weer doen. Ontzettend leuke dag gehad. Leuke activiteiten, leuke mensen. Echt
een dagje vakantie. Tot slot dan nog Dionne, de kickbokskampioen. Al sla je mij knock-out, ik zou het zo weer overdoen. Een prachtige verschijning, ik kan ook zingen bovendien. We hadden het jou het liefst elke uitzending gezien. Bedankt, Dionne. Wat was het gezellig vandaag. Ik had van tevoren helemaal niet zoveel verwachtingen. Maar uiteindelijk hebben jullie ervoor gezorgd dat ik lekker kon kickboksen. En dat ik ook nog eens helemaal uit mijn comfortzone ben gegaan. Of ik daar nou echt blij mee ben, dat weet ik nog niet. Maar maakt niet uit. Ik heb ervan genoten. Dus dank jullie wel. We zien elkaar weer.